je dier gaan als een man, ja. Jij probeert wat degelijk, maar het voelt of niemand jou verstaan, ja. Hey. Daar zo bij je wat de van jou verwacht. Jij raakt ook zwak, dus hoe kom je bent verkracht, ja. Dit is hoe het is om een man te wees, ja. Een man raakt zwak, maar ons wees het net die 80. Dat gaat niet altijd zo goed als waar het leek. Hij laat het makkelijk liggen, je ziet niet die strijd. Steeds je tranen weg, moet je zien hoe hij heel niet, ja. Nou, dit is wat het kost om een man te wees, ja. Zoveel dingen wat je moet naar omzien, ja. Hulle zien jou niet als een man als je niet kan providen. Hulle zeggen je zwak als je niet je tears kan hiden. Dit is wat het kost om een man te wees, ja. Ja, ja.